Goeie, daar binnen we weer met de podcast Wrakselje met het wit en met de wraad. We hadden de eerste serie compleet, die ging over de eerste psalm. En daar hebben we schon dat het hard thema weer de antithese. Er zijn twee groepen van mensen, want de Heer had aan het begin, na de zondeval zijn, ik wil altijd een scheiding houden tussen het goede en de kwade. Die zaken meest net trouwen wanneer smieten. Dan was altijd een goed omdenken en opletten wat goed is nevens de Heer en wat verkeerd is nevens het woord van God. En toen hebben we schon, er zijn twee soorten mensen. En dat zijn de goeden, de rjochtfeardigen, die graag naar het woord van de Heer hjirre en daarna liefje willen. En er zijn twee mensen die willen spotten met het woord van de Heer. Die kunnen geen staan houden in de geerkomsten van de rjochtfeardigen. Nou is het zo dat God wel uw heid is, maar toch heel oors is als us. En we kennen net altijd in de begrippen hoe er denkt, of wat er dacht, of wat zijn plan is, of zijn bedoeling. En daarom hebben ik net verbaasd wezen als we zeggen dat God de zaken oors zocht als we dat doen. We zeggen vaak terug de Bibel dat mensen denken dat ze tieren goed doen en dat de Heer wel blij wezen met mij haren, maar dat het andersom is. En dat de Heer een aangries had omdat ze wel naar zijn wet hjirre willen, maar er net naar dwaan willen. En dat ze God en de andere mensen net lief hebben. En nu komen we bij de tweede serie. En dat heet Jezus zet de zaken op een kop. En dat betekent dat vaak wat we denken dat goed wezen zou, dat God het correct oorzaakt. En dat we de zaken net altijd zeggen op een wijze dat God dat doet. Zodoende zullen we echt door de hele Bibel dit soort omzettingen, dat God de zaak op een kop smiet. We zeggen dat door de hele Bibel heen. Ik ga hier een lijstje maken met dingen dat ik aan denken moet als ik dat zo zeg. En dat begint al aan het begin. Want we zeggen dat er twee jonkjes binnen bij Isaac en Rebecca. En die heten Esau en Jacob. Nou is dat, Esau is de oudste. Dat die zou de eerste rjochten gaan maken. Maar de Heer zei nee, de oudste jongen zal de jongere tjenen. En zo is de kwam. En daarna zeggen we dat hier een letter als Jacob een oud man is. En hij is met de hele familie is er naar Egypte zijn om bij Jozef te wezen. Dat er dan aan het eind van zijn leven zijn zwanen en bijsben zegenen wil. En als er bij Jozef zijn jongens komt, dan zegent er haar een ek. Maar hij doet het correct andersom. Hij leidt de rechterhand op de jongste en de linkerhand op de oudste jongen. En Jozef zei zo net, maar Jacob zei ja, zo moet het toch zo. En dan komen we bij Exodus, dus een heel skoft letter, 400 jaar letter. En we zeggen dat er is deze kloft mensen, de naam van Jacob, maar die binnen slaven. En die hebben geen macht en die gaan niet verzetten en ze kunnen niet dwaan tegen de farao van Egypte, van dat machtige rijk, want die had een gans leger om hem heen en hij had gans kracht en macht. Hoe kan het nou dat zo'n groep mensen die slaven binnen en niet te zeggen hebben, dat die vrijzet worden kunnen, dat de farao aan moest wat er eigenlijk net was. Dat komt vanzelfs omdat Herren God en Herren Redder een sterke rjochterarm had. En daarmee liet er zien dat hij dat wel doen kan. En zo zullen we dus weer een op een kopzetterij dat Egypte verliest en de Hebreërs die kunnen vrij haar gang gaan op wijs naar het land dat de Heer aan Abraham beloofd heeft. En als we dan bij koning David komen, dan zullen we dat David eerst 10 uur Saul, maar een jong kerel weer, die het net volle kracht heeft, maar wel het betrouwen in de Heer. Wiels Saul een lange, stevige vent weer, dat iedereen dacht, oh ja, dat is de man die we als koning hebben moeten. En we zeggen ook als Samuel bij Isaïe in de huis komt, dat er dan net de oudste jongens
maar dat er een jongste bij de schip op het veld is, dat hij roept worden moet, omdat hij de koning wezen moet, om te heren hem lief had. En vanzelfs een heel stuk later weer, dat we de echte zoon van David zien komen, en Matthäus begint erover in zijn evangelie, wat we zeggen dat Jezus eens de echte zoon van David is. En dat we zeggen bij de bette van Jezus, dat is dat net in een paleis, maar dat is in een borkerijke. Tussen de besten, daar is Jezus de zoon van God binnen. En als we dan zeggen dat Jezus ook in zijn leerlingen datzelfde principe vasthoudt in de reden die er houdt op de berg, dan zeggen we daar dat er ook de zaken op een kop zet. Want de armen die zullen rijk worden en het rijke volk die zullen arm worden en alles verliezen. Dan zeggen we dat Jezus ook zegt, een protte eersten zullen laatst komen en een protte laatsten die zullen eerst wezen. En Jezus zelfs is van de hemel kwam tot de aarde als mensje te leven en om te sterven aan het verschrikkelijke kruis. Maar na de opstanding, ook weer naar de hemel ging, werd er nou zit aan de rechterhand van de almachtige God, die de wereld beheerst van zijn troon. Maar Jezus Christus als koning van de koningen. Nu wil ik mij een Bibelverhaal lezen over Jezus en hoe hij ook in zijn werk de zaken op een kop zette. En dat dan daarna in verband te brengen met de eerste psalm, als inleiding voor de twadde serie van deze podcast. En we komen bij het evangelie nevens Lucas, het 7e hoofdstuk, vers 36. Een van de Farizeeërs heeft Jezus rust nodig te eten. Jezus kwam bij hem in een huis en schikte bij de tafel. Een vrouw die in de stad op een minnename lei, kwam te weten dat er in het huis van de Farizeeër te gast was. Ze kregen door een flessen met balsem, ging achter bij zijn voeten staan, te schreeuwen, makken die wiet met haar trinnen, vagen ze aan met haar hier, tuten ze en salven ze met de balsem. Doet de Farizeeër die hem nodig hier dat zegt, dacht er bij hemzelf, als hij nou weer een profeet wie, zou er grif wel weten dat de vrouw die hem aanreikt een sûnderes is. En hoe niet? Toen nam Jezus het woord en zei, Simon, ik ga je wat te zeggen. Simon zei, Master, zeg het maar. Een jildschetter hier 2 schuldners. De ene wie hem 500 denariën schuldig, de andere 50. Ze konden net betalen en dus konker het harren allebei. Waarvan harren zal hem dan het meeste taggedien wezen? Simon antwoordde, wat er het meeste skonken had, denkt me. Jezus zei tegen hem, dat hebben jou goed schoen. Toen keerde er hem naar de vrouw toe en zei tegen Simon, zorg jou deze vrouw. Ik ben bij jou in een huis komen, wat er om te voet wasken hebben jou met doen net doen. Maar zij maken mij de voeten wit met haar trinnen en vagen ze met haar hier aan. Een tuut ta welkom hebben jou mij net doen, maar zij had, zoent ik erin kwam, mij aan een wij de voeten tuten. Jou hebben mij de holle net met olijfolie salven, maar zij salven mij de voeten met balsem. Daarom zeg ik jou, binnen hart de zonden verjoen en dat wienen heel wat. O zou ze net zo lief hebben kennen. Wat maar een beetje verjoen is, kan net zo lief hebben als haar. Tjen haar zei er, jouw zonden binnen jou verjoen. Dit mij hem aanzeten begonnen haar zelfs aan te vragen. Waar is hij toch, dat er zelfs zonden verjouwt? Tjen de vrouw zei er verder, jouw leeuwen had jou behaard west. Geen in vrede, naar huis. Nou zeggen we dat het woord van de Heer weer wel verdraaid worden kan door de mensen en de leiders in het kerken. Want het is hier ik Bart. De eerste psalm zegt er zijn 2 soorten mensen, de rjochtfeardigen, die graag bij dag en bij nacht in de wet van de Heer dollen en leren willen, en die oren die in zonde leven. En de leiders in Israël hien dat in de rekken en zeiden, nou, waar binnen dat oors als us?
Want wie zitten de hele tijd in de wet van de Heer. En wie nemen dit tieren zwaar en wichtig. Maar dat volk dat in sûnder leeft en benamen haren zoals deze vrouw, die binnen verkeerd. En daar moeten we net mee ons zitten en daar moeten we niet met de meidjes hebben, want dat zei toch de eerste psalm. Maar zij is het niet. Want bij haren, de leiders van het volk, is geen liefde. En bij haren is het hart net goed. En ze nodig je net de sûnders uit die graag een nieuw leven beginnen willen. Nee, voor haren is er geen kans. Maar bij Jezus is het oors. Want Jezus zocht hokkers, sûnders bij hem komen willen om te hjirren naar zijn leren. En Jezus wie een strange neer. Maar als je een nieuw leven beginnen wonen, dan kunnen ze bij hem te plak. En dat bad je ik. Uiteindelijk is het zo, dat die vrouw, die sûnderes weer, dat die haar zonden verzoend worden, zodat ze een nieuw leven met Jezus Christus leiden kunnen. Wils de leiders van het volk, die tochten dat zij Jezus net nodig hebben, omdat ze zelf zo goed winnen en alles goed dienen, voor haren wie er geen verjouwing van de zonde, omdat ze er net om vragen bij de Heer. Nou, dit is de inleiding tot de twadde serie. Jezus zet de zaken op een kop. Want